Hallo beste kijkers, ook deze maand hebben we weer een nieuw maandgerecht bij Asteria. Deze keer is dat roodpootpatrijs. Daar doen we een beetje bij zuurkool. We hebben daarbij roomsaus en we serveren daarbij een stoofpeertje. Dan garen we die verder in de oven. In de tussentijd gaan we de saus, de zuurkool en het peertje opwarmen. Een klein beetje met zout op smaak brengen. Zo, nu gaan we het bord opmaken. En ook dit gerecht is weer de hele maand te verkrijgen bij Asteria. Eet smakelijk!